Wij zijn de Hoogstraatgemeenschap. Wij wonen hier sinds ruim een jaar. En wij hebben de Hoogstraatgemeenschap overgenomen van de Zusters van Liefde en van Gerard en Anneke van der Ven. De Zusters van Liefde zijn hier in 1884 begonnen in dit klooster. En hebben een hele rijke historie. En hebben vorig jaar gevraagd of er mensen het wilden overnemen om hun doelstellingen verder voor te zetten. Wat we als Hoogstraatgemeenschap nastreven is gastvrijheid bieden, sociale gerechtigheid vormgeven, heelheid van de schepping tot uiting brengen. En dat doen we door een aantal organisaties hier in huis welkom te heten. De HOV, de Kring, de Verandering. En wat we als gastvrijheid uiteraard doen is huisvesting bieden aan vluchtelingen. En op woensdagochtend een koffiemoment voor alle organisaties hier in dit land. We zijn hier bij Omslag, werkplaats voor duurzame ontwikkeling. En als ik heel kort zeg wat we doen, dan ondersteunen we eigenlijk alle activiteiten die volgens ons de wereld beter en leuker en kleurrijker en duurzamer maken. Duurzame ontwikkeling is een zodanige ontwikkeling van de wereld. Het is een term die is bedacht door de Verenigde Naties. Een ontwikkeling dat alle mensen op de wereld in hun behoeften kunnen voorzien en dan op een manier die ook houdbaar is. Dus niet op verschillende manieren waarbij de aarde wordt uitgeput, maar op een manier die door kan gaan. Natuurlijk heeft Omslag ook een bibliotheek met veel boeken, brochures, tijdschriften, films over de brede thematiek van Omslag. Wat in deze ruimte ook is ondergebracht is het landelijk servicepunt Anders Wonen, Anders Leven. Daar zijn we in 2000 mee gestart. Voor veel mensen die duurzaam willen leven, hoort daar ook een leefomgeving bij die dat stimuleert. Via het servicepunt en ook via onze uitgebreide website kunnen mensen heel veel informatie vinden over plekken waar al op een ecologische manier gezamenlijk wordt gewoond. En dat is een hele dankbare taak die Omslag daarin vervult om mensen bij elkaar te brengen. Stichting Vluchtelingen in de Knel zet zich in voor afgewezen vluchtelingen. Dat zijn mensen die om bescherming hebben gevraagd aan de Nederlandse autoriteiten, maar die dat om wat voor reden dan ook niet hebben gekregen. We begeleiden dan naar een nieuwe procedure toe. Dat kan zijn dat er in de eerste procedure fouten zijn gemaakt, of dat er te weinig tijd was om documenten te onderzoeken, of dat er nieuwe bewijzen aan het licht zijn gekomen, of dat wij denken dat bijvoorbeeld met het inzetten van een expert in het land van herkomst nog nieuwe bewijzen aan het licht kunnen komen. En met die bewijzen starten we een nieuwe procedure. Wat voor ons heel belangrijk is dat wij het werk van de zusters willen voortzetten en ook in hun geest verder willen werken. Wat voor hun belangrijk was gelijkwaardigheid, een menswaardig bestaan, aan iedereen bieden, ongeacht de achtergrond van iemand. En ik denk dat dat nog steeds onze visie en onze missie ook is, dat we ieder mens als mens willen zien. En ik hoop dat we dat in de toekomst ook kunnen blijven doen. Wij, de Orthodoxe Kerk, is eigenlijk de enige organisatie die duidelijk religieus gericht is. De andere organisaties zijn veel meer maatschappelijk gericht. De zusters, die dus tot anderhalf jaar geleden woonden die hier nog, waren daar ook blij mee eigenlijk, omdat we op die wijze hun traditie enigszins voortzetten. Hier hebben zij vroeger gebeden, toen er nog volop zusters waren in het klooster.
Sinds ongeveer 40 jaar geleden is Emmaus gevestigd in het kloosterhof van Gestel. De gedachte Emmaus is gestoeld op de oprichter Abbé Pierre, een Franse priester die het voor elkaar kreeg om via rijke vrienden een huisvesting te krijgen in Parijs, waar hij dakloze medemensen van de straat af kon halen. Om een en ander te bekostigen is hij begonnen met inzamelen en verkoop van welvaartsresten, wat wij in Nederland kringloop noemen. Op die manier heeft Emmaus Eindhoven de mogelijkheid om voor een periode van een jaar, anderhalf jaar, ongeveer 10 dakloze medemensen op te vangen en de weg terug te geven naar de reguliere maatschappij. De financiën die we daar voor elkaar voor nodig hebben, krijgen we niet door subsidie, maar worden door ons vergaard door welvaartsresten op te halen en tijdens de marktdagen te verkopen. Wij zijn de opnamegroep van Combinatie Jeugdzorg en wij zijn een crisis- en observatiegroep. Dat betekent dat wij jongeren die met crisis uit huis geplaatst worden, om ja, welke reden dan ook, opvangen. Dat is voor 4 weken. En tevens zijn wij ook een observatiegroep. Dat betekent dat jongeren met 12 weken hier naartoe komen, waarin wij hun gaan observeren en vervolgens een advies geven voor vervolghulp. Wat wij heel belangrijk vinden en wat eigenlijk wel het eerste doel is waar we aan gaan werken met jongeren is om weer naar huis te werken. Dus dat de jongeren vanuit hier weer thuis kan gaan wonen. Dus zodra jongeren hier komen gaan we ook eigenlijk kijken van hoe kunnen we ervoor zorgen dat een jongere weer thuis kan wonen. We werken ook samen met ambulant. Dus jongeren die hier verblijven hebben ook een ambulante ondersteuner die ook meer het thuisstuk oppakt. En eigenlijk gaan we met hun en andere hulpverleners eigenlijk de samenwerking aan om te kijken ja, hoe gaan we ervoor zorgen dat de jongere weer thuis komt. In de praktijk is dat niet altijd haalbaar, omdat het ja, gewoon niet altijd kan dat jongeren weer thuis gaan, kunnen gaan wonen. Dus dan kijken we eigenlijk vooral naar wat zijn andere mogelijkheden. Dus heeft het netwerk mogelijkheden, zijn er behandelgroepen die passend zijn, gezinshuizen. Dus eigenlijk ja, als thuiswonen niet haalbaar is, dan kijken we eigenlijk wat er wel mogelijk is.